van alles wat ik heb geleerd ook, wat ik ook een beetje bijdrage kan leveren aan de informatie over taal en taal in het onderwijs. Ik ga het vandaag hebben over metalinguïstisch bewustzijn. Eigenlijk is dat de kern. En ik ga zo meteen uitleggen wat dat precies is. Ik begin met de inleiding. Dit ben ik, dit is mijn gezin. En ik heb hem erbij gezet om aan te geven dat ik moeder ben, ik ook docent ben, dat ik onderzoeker ben. En ik heb 3 kinderen en mijn oudste, helemaal links, zij heet Dimer, die is nu 14. Maar 10 jaar geleden ongeveer stond ik ook op de kaderconferentie en toen... Ja, dank je. Kunnen jullie mij verstaan zo? Ja. Dus Dimer die is nu 14, maar ze was 4 toen ik 10 jaar geleden ook voor de kaderconferentie stond en haar liet zien op beelden hoe zij omgaat met meertaligheid in haar dagelijks leven. En vandaag wilde ik weer een stukje van die video laten zien om in te gaan op het metalinguïstisch bewustzijn. Dit is mijn team op het IPA. Dit zijn allemaal taaldocenten op het IPA. Het IPA is het Instituto Pedagogico Urbano. Dat is de enige lerarenopleiding voor primair onderwijs. Dus die opleidt tot leerkrachten voor primair onderwijs op Aruba. En ja, de talensector die bestaat dus uit docenten Nederlands, docenten Papiamento, docenten Spaans of 1 docent Spaans en 1 docent Engels. Okay, nu kunnen we beginnen. Als je gelezen hebt waar het stuk over gaat, dan heb ik het over hoe schud je ons latent taaltalent wakker. Dat is de titel van het stuk. En het is belangrijk om even stil te staan op de woorden. Latent, dat is onzichtbaar aanwezig. En talent, een natuurlijke begaafdheid. En waarom doe ik dit? Want dit heeft mij heel erg veel geholpen toen ik op school zat. Als de leerkracht eens een keertje uitlegde wat een woord betekende en dat echt heel expliciet naar voren bracht, dan bleef het bij mij op de een of andere manier beter hangen. Dat is als je als leerkracht dus een beroep doet op het metalinguïstische bewustzijn van onze leerders. Ja, wat weten we al van bepaalde woorden? Waar komen die woorden vandaan bijvoorbeeld? Nou, dat soort dingen helpen echt bij het begrijpen van taal. Andere punten waarbij ik wilde stilstaan. Dus, even heel kort gezegd, metalinguïstisch bewustzijn is het vermogen over eigenschappen en gebruik van taal te denken. Je staat als het ware, je kijkt naar taal als systeem en je kan daarover reflecteren. We hebben het ook vaak over meertaligheid. Ik hanteer even de definitie van de Taalunie. Meertaligheid is de vaardigheid, met name de vaardigheid van iemand om meerdere talen te gebruiken. Het gaat dus om het gebruiken van taal. Dat kan door zelf meerdere talen te spreken of te schrijven, maar ook door meerdere talen te verstaan of te lezen. Dus het hoeft niet, je moet het kunnen schrijven, je moet het precies kunnen schrijven, dan kan je spreken over meertaligheid. Nee, het is in die zin redelijk flexibel gedefinieerd via zeg maar, het taaluniversum. En nou naar de video, als die werkt.
Merlijn naar boven, open. Nee, helemaal boven. Ja, rechts naar... Nee. Nee. Niet afhankelijk van internet of zo. Nee, je moet het van los. Ah. Oh jee. Dat meisje lijkt al bijna Ja. Ja. Nee, helemaal boven. Die. Naast properties, Merlijn, misschien? Daar staat open. Nee, zie je iets naar boven, naar boven? Naar boven. Daar, ja, ja, ja. Daarnaast, daarnaast. Ja, naar rechts. Verder, verder, verder. Verder, verder. Ja, boven. Misschien? Movie maker. Media player. Media player, media player. Moet je... Ja. Weet ik niet, hè? Echt heel raar dat je het niet zou doen. Ja. Ja, ja. Dan gaan we nog wachten tot die uit. Kijk, kijk, kijk. Wauw, goed zo. Maar dan moet ik nog een hele dit is een soort... Oh ja, dit ken ik. Oh, leuk. Ja. Aha. Santo es un mes, ¿cómo está papeando? Papiamento, Oh, pipón. Por que você quer um botar desse tamanho? Ja. Van zo'n klein kind. Oké. What does the word courage mean? Courage. It means a wagon. So, okay, so why do you think it means a wagon? Just explain in whatever language you want. How? Why you thought? Why you think that courage means a wagon? Because it's car, right? And shoe, courage. Means that it can run when you pull courage. So it must be a wagon. Wow. And what's the word? What word would you use in Papiamento or some other language? So basta. May pavimento. Okay. Otro idioma? No, solo di video, no, sobrang
Nós fosse em outro bem fácil. E ué, que os minutos bem, e da pensar no ponto, minuto, Ah, Tava só meu amor. garoto chiquito. Garoto chiquito. Aí llega palavra, ei, só que tu pensa para o grande? Mas quando eu dei o lei assim, né? Deus, que coisa. Se não vai, na pena turcosa, pro lado, é um garoto. Meu amor, você tem a roupa e creio que você esteja achar interessante. Leuk. Oké, zo. Dat was eigenlijk een heel korte intro. Zij was dus 4. Zij spreekt Papiamento Duits. Wij spreken Papiamento Duits. Zij krijgt via tv, via cartoons, krijgt ze dus Engelse invloed. Ze kan Engels. Nederlands krijgt ze op school, want zij zat toen in een pilotprogramma, een meertalig pilotprogramma, waarbij je vanaf dat je begint in de kleuterschool, 4-jarige leeftijd, krijg je 3 keer in de week 30 minuten familiarisatielessen. Vreemde taaldidactiek, er komt een leerkracht, het is niet de eigen leerkracht, het is een leerkracht die dus van buitenaf komt, die zit daar een half uurtje met de kinderen, doet daar heel veel leuke spelletjes met de kinderen, om het even zo te zeggen. En dus zij krijgt wel input in het Nederlands. En daarnaast Spaans hoort ze ook toch wel via tv en op school. Niet op school, ook op school, ook Engels en Spaans op school. Enfin, het idee was dat ze dus in staat is om een beetje te spelen met die talen. Maar wat ik hierbij wilde laten zien was het feit dat ze ook op bepaalde, dat ze ook kan reflecteren op taal. Dat ze kan praten over bijvoorbeeld op de betekenis van een woord. Dan gaat ze dus duidelijk op morfologisch vlak, gaat ze dus woorden, ze weet dat betekeniseenheden in stukken van woorden kunnen voorkomen. Dat is toch best, voor een 4-jarig kind zou je denken, nou dat is niet iets wat iedereen zou denken. Maar ik ben er dus nu van overtuigd, na 10 jaar. Natuurlijk is ze een heel speciaal en bijzonder meisje, maar in die zin is ze niet een uitzondering. Ik heb dus kunnen zien hoe andere kinderen dat ook kunnen doen. En ik vind het dus eigenlijk aan de ene kant heel jammer dat dat vooral aan het begin van hun schoolcarrière duidelijk is, maar dat het tijdens de schoolcarrière weinig aandacht wordt besteed aan dit talent. En op een gegeven moment, ze zit nu op de MAVO, 3 MAVO, en ik kan er weinig van terugzien. En ik bedoel, ik zeg het, ze gebruikt dus nog steeds duidelijk haar kennis van de andere talen, maar dat is niet omdat de school dat heeft gestimuleerd, dat ze op school dit soort opdrachten krijgt of dat ze de kans krijgt om ook. Nee, het is meer vanuit zeg maar haar moeder, laat ik het zo even zeggen. En dat is jammer. Dus ik werk op het IPA en ik weet dus heel duidelijk hoe dit metalinguïstisch bewustzijn, hoe belangrijk dat is. En wat we nu aan het doen zijn, is ervoor zorgen dat leerkrachten dit bewustzijn, dus dat ze veel sterker staan in de kennis van, in de relatie tussen de talen, dus de meertalige vaardigheid, en die dan versterken met hun metalinguïstisch bewustzijn. Dus daar gaat eigenlijk de presentatie over. En dan begin ik een beetje met deze vraag. Wist u dat 40% van het hedendaagse lexicon van het Papiamento bestaat uit woorden die afkomstig zijn uit het Nederlands? Want die vraag heb ik al gesteld 2 dagen geleden. En velen wisten dat niet. Nou, is het belangrijk om te weten dat ook op Aruba, en ik meen ook op Curaçao, maar dat onderzoek heb ik niet gedaan,
Maar in ieder geval Papiaments sprekende mensen weten eigenlijk niet eens dat dat zo is. Dat wordt nergens echt gezegd. En op het moment dat dat wel bekend is bij Papiaments sprekenden, ik heb daar experimenten over gedaan, merkte ik dat ze ineens veel beter in staat waren om bijvoorbeeld etymons, dus de oorsprong van woorden of waar komt een woord vandaan, om dat aan te geven. Terwijl ze daarvoor, toen ze niet wisten dat het Nederlands zo'n prominente rol speelt in het lexicon, toen konden ze daar eigenlijk niet zeggen van waar het woord wak vandaan kwam. Wak is voor ons kijken en dat komt uit het Nederlands van waken, maar niemand die dat ooit doorhad. Maar op het moment dat ze dus deze informatie krijgen, dan stel ik die vragen en dan zijn ze veel beter in staat omdat het lijkt alsof het heel doorzichtig wordt ineens. Van oh, en dat heeft ook te maken met het metalinguïstisch bewustzijn. Dus ik heb ik ben bezig met een onderzoek hierover en dit is eigenlijk de hypothese. Even kijken of ik het uit onderzoek heb. Dit onderzoek als Papiaments-talige gebruikers bewust worden gemaakt over hun moedertaalvaardigheid. Dus ik heb een moedertaal, dat is Papiamento, en in het Papiamento zit ook het Nederlands een beetje geborgen. Hè? Weten we niet, maar nou, nu zeg ik dat. Nou, als je dat weet, dan is er een grotere kans dat ze met een nieuwe bril gaan kijken naar hun eigen taal. En die nieuwe bril, die uitzicht niet alleen in die dat metalinguïstisch bewustzijn, maar ook in een andere manier om te kijken naar taal. Wat is taal eigenlijk? Ja, dus over het algemeen kijken we naar taal echt als een systeem van regels en het gaat meestal om normen en regels. En dus, je hebt apart Papiamento hier en dan Nederlands hier en dan Engels daar en Spaans daar en die mag je eigenlijk niet met elkaar mengen. Die mogen niet in elkaar systemen komen. Maar als je in ieder geval voor het Papiamento ziet dat er inherent aan het Papiamento ook die vriendschap, ik noem het zo, vriendschappelijke band bestaat tussen die talen in. En dat het mag, dat je Papiamento mag spreken en daarbij dus ook woorden gaat gebruiken die in eerste instantie zouden lijken op het Nederlands of op een andere taal, waardoor je zou denken dat je verkeerd taal aan het gebruiken bent, dat dat niet zo hoeft te zijn. Ja, ik zeg dus niet van, oh, doe maar alles door elkaar, dat is het niet. Maar ik kan wel bewijzen waar het om woorden gaat die wel degelijk Papiamento woorden zijn, oorspronkelijk uit een andere taal, maar inmiddels een enigszins aangepast Papiamento lexicon geworden zijn. En waar er woorden zijn die dus wel degelijk een andere taal zijn, omdat je in Papiamento equivalenten voor hebt die ook gebruikelijk zijn. Maar die informatie is niet bij ons bekend. En dan bedoel ik met onze leerkrachten in opleiding, onze leerkrachten in het veld. Het is niet bekend. En ik ben ervan overtuigd dat we gewoon die informatie moet komen. En ik meen dat het ook voor in Suriname misschien ook het geval kan zijn dat dit het geval is. Dat men echt van het, bijvoorbeeld even het Stranandongo, een beeld bij heeft dat het eigenlijk geen echte taal is. En dat het in feite maar bestaat uit heel veel andere talen en het heeft dus van zichzelf niks. Terwijl dat als je dat met deze bril zou bekijken en begrijpt dat talen op deze manier met elkaar omgaan en dat wij in ons denken ook heel op die flexibele manier denken, dan zou je op een andere manier kijken naar Seranan. En dat heeft natuurlijk zijn impact op het onderwijs en op het begrijpen en op het leren. Een beetje over de methodologie die ik heb gebruikt. Ik heb natuurlijk veel gelezen over metalinguïstisch bewustzijn.
Dit is maar een van de deelvragen. Hoe activeer je en verbeter je het metalinguïstisch bewustzijn? Daar heb ik wat van over gelezen. Enquête, in mijn geval was het aan de hand van een Kahoot-quiz. Dus in plaats van dat ik enquêtes heb uitgedeeld, heb ik dus op verschillende bijeenkomsten leuke activiteiten gedaan door middel van een Kahoot-quiz. Dat is gewoon een online quiz. Hè? En mensen zijn dan interactief bezig. Je hebt een vraag, ze moeten dan antwoord geven en jij gaat dan uitleggen hoe het een en ander zit. Maar de data die verzamel je, want dat Kahoot dat werkt gewoon, dat gaat gelijk in Excel en je hebt dus al je data. Dus je kan aangeven hoeveel mensen hebben meegedaan, wie dat waren, omdat ik weet bij de bijeenkomsten wie dat zijn. En het ging dus tot nu toe om 143 leerkrachten, primair onderwijs op Aruba. IPA-studenten, daar heb ik een stuk 65 van. En algemeen publiek, er waren ook algemene activiteiten waar ik dat heb gedaan. En die data heb ik dus. En wat heb ik gedaan? Ik heb voor het eerst gevraagd van oké, mijn tijd, oké. Dankjewel, dat is bijna afgelopen. Mijn eerste vraag was 50% van het Papiamento lexicon komt uit welke taal? Dan heb ik A, Nederlands, B, Engels, C, Arawak en D. Dus, en dan krijgen ze dus die A, B, C en dan moeten ze gewoon inklikken. En meestal wisten ze 50%, dat is van Spaans/Portugees. Niemand die dat echt, iedereen begrijpt dat. Maar op het moment dat ik de vraag stel, 40%, dus er komt uit. Er is bijna nooit iemand die er dan denkt om op Nederlands te klikken. Dus ik kan het gewoon laten zien in de statistieken. Misschien heb ik de resultaten ook naast. Oh ja, hier is dus hoe dat eigenlijk in Excel komt te staan. Dit is de vraag. Taalkundig onderzoek wijst uit dat 40% van de woorden uit bla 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 komen. Dus klikken, Arawak, Engels, bla bla bla. En, nou, dit is het correcte antwoord. Maar 25% van degenen die, en dat waren niet van 30 mensen, heeft dan ingezien, nou het zou waarschijnlijk Nederlands zijn. Dus gewoon maar te laten zien dat ze dat eerst niet weten. Maar daarna komen andere vragen, waarbij ze dus van een bepaald woord moeten aangeven, waar komt dat dan vandaan. En ik geef dan die opties in die verschillende talen met een etymon erbij. Oké. Ik geef dan een antwoord met de etymons erbij. En daar slagen ze er continu in om de Nederlandse etymons eruit te halen. En dat geeft dus aan dat ze daar iets van opgestoken hebben na de informatie. Oké, nou ik wilde het even, hoeveel minuten heb ik nog? 2 minuten, perfect. Nou, dat is dus alles wat ik net heb gezegd, dat wordt ook binnen het IPA-curriculum meegenomen. Het wordt meegenomen in de zin dat wij bijvoorbeeld continu in onze lessen ervoor zorgen dat er vergelijkend materiaal is. Dus als we het hebben over een bepaald fenomeen in het Nederlands, en dan heb ik het over een taalkunde, maar het kan ook zijn sociolinguïstiek of didactisch, dan gaan we dat vergelijken met bijvoorbeeld het Papiamento. Zodat ze dan continu de link leggen tussen die twee talen en dat versterkt het metalinguïstisch bewustzijn en de meertaligheid. Nou, translanguaging, daar heb ik het al over gehad. Het is het gebruik maken van alle talige kennis van de leerkracht, van de leerling, van de student in ons geval, bij het leren. En dat doen we op verschillende manieren. Helaas kan ik nu niet ingaan op de manier waarop wij dat doen. Maar wij hebben dus bijvoorbeeld ook een curriculum, leerlijn en eigen taalbeheersing zit daarin. Dus alles wat met didactiek te maken heeft, daar zit ook een dimensie taalbeheersing in. En wij werken nu met teamteacher. Dus praktisch bij elke module heb je een docent Papiamento en een docent Nederlands. En alle terminologie komt in allebei de talen naar voren, als dat nodig is ook met Engels en Spaans erbij. En we zorgen ervoor dat ook de toetsen tweetalig zijn, op zijn minst tweetalig zijn. Dus de vragen komen in allebei de talen, de terminologie komt in allebei de talen. Dus dat is ook iets wat je terug kunt zien. En dat versterkt weer dat metalinguïstisch bewustzijn. Ja, ik wilde even ingaan op dat Papiamento en hoe dat zich verhoudt. Wat is het woord? Verhoudt?
verhoudt, ja, ten opzichte van het Nederlands, maar dat denk ik nu, dat is niet meer nodig. Dus ja, ik denk dat ik alles heb. Oh ja, even naar de conclusie. Ja, dus Aruba staat voor een meertalig taalbeleid. Deze conclusie is al bekend. Wij staan dus voor meertaligheid. Het betekent dus niet dat we een debat hebben van moet het nou Nederlands of moet het parlement of moet het Engels. Het is gewoon alle vier met die verstande dat het parlement in dit geval de instructietaal of de sterkste taal is waar iedereen mee te maken krijgt. En dat dit vereist meertalige leerkrachten die vertrouwen op hun eigen taalbeheersing en meertaligheid zien als een kracht. En dan hebben we het hier over linguistisch bewustzijn en als laatste ook over translanguaging. Ik heb een paar dingen overgeslagen, maar ik meen dat de main reason, het belangrijkste punt, het metalinguistisch bewustzijn, als je dat nog even als je daarover nadenkt, als je daar iets van hebt opgestoken, dan ben ik heel erg blij. Hartstikke bedankt. Ja, heel interessant. En het is inderdaad zo dat we dit ook voor Suriname zouden kunnen toepassen. Hè? Ismene, heb jij een vraag, opmerking? Ja, ik heb een vraag. Ik heb voor het eerst gehoord van het begrip translanguage. Toen ik een methode las die Max had ontwikkeld over meertaligheid voor de docent of de thesis. Maar toen had ik het idee dat het hetzelfde was als codewisseling. Dus ik wil graag, misschien kan ze een beetje uitleggen wat het verschil is tussen translanguage en codewisseling. Ja, dat is een veel voorkomende vraag. Ik zal proberen het uit te leggen. Kijk, codewisseling, translanguaging, het gaat in allebei de gevallen om het idee dat onze hersens eigenlijk niet bestaat uit aparte talen, maar dat die talen eigenlijk één systeem vormen. En vandaar dat je dus ook gebruikt, soms in één zin meerdere talen zou gebruiken. Nou, dat is dus van oudsher traditioneel ook de beschrijving van codewisseling of codeswitching. Dat je dus eigenlijk alles door elkaar haalt, even door zwart-wit te zeggen. Maar het idee is dat dat over het algemeen op een negatieve manier wordt gezien. Het is gewoon slecht, dat is talen door elkaar halen, dat betekent de systemen door elkaar, dat betekent, het is gewoon niet goed. Maar vanuit de nieuwe visie, de nieuwe bril, is dat een natuurlijke manier waarop wij eigenlijk functioneren. Dus het verschil zit hem eigenlijk in de bril die je draagt. Een codeswitchen is dan wel beperkt, het is echt alleen het mixen van taal, zeg maar. En translanguaging is aan de ene kant het begrijpen dat het een natuurlijk proces is en dat wij dat doen in meertalige contexten. En twee, het feit dat je dat kunt gebruiken als een didactische werkvorm, als een brug om te komen tot nieuwere inzichten in een school of in de klas. Oké, dus even terug naar codeswitch versus translanguaging. In feite komt het enigszins op hetzelfde neer, behalve dat codeswitchen wordt gezien als iets verkeerds, fout, normatief, talen door elkaar halen, dat mag niet. En translanguaging wordt niet gezien als aparte entiteiten, maar een natuurlijk proces waarbij we talen op een fluïde, flexibele manier gebruiken en dat eigenlijk als een brug, een scaffold gebruikt kan worden in het onderwijs. Dat is als dat een beetje duidelijk is. Maar het is dus inderdaad zo heel interessant zijn om te kijken in het Suriname, wat zit er nou voor Engels, wat zit er nou aan Nederlandse woorden en dan kijk je er inderdaad op een hele andere manier naar. Ronnie? Nou, je noemde het in een van de slides als het over het vergelijken van de talen. Dat deden wij vroeger ook. Dat noemden we contrastief taalonderwijs, contrastieve didactiek. De eerste methodes Nederlands die in de jaren 50 zijn gemaakt,
op de benedenwinden, later is voor de bovenwinden aangekomen, waren contrastieve methodes. Dus men ging dan een lijst maken van, dit is het papiament, helemaal geënt op het papiament. Papiament doen en naar Nederlands en dan naar de verschillen kijken. En sommige dingen zijn bijna hetzelfde. Hoef je niet te doen, hoef je niet te oefenen. Dus dan ga je uit van de verschillen die er zijn. Dus dat zou een leuk zijn, didactiek, ik zou het ook willen voorstellen. Maar ik kom even op terug op wat Wim, ik snap de verontwaardiging van Wim. Ik stel het op de prijs dat die ook opkomt, wat er al wordt gedaan. Ik zou daarbij willen pleiten om nog een conferentie, ik weet niet of Karen zijn iets anders. Ik zie de kwestie van methode maken, dat vind ik heel belangrijk, van nascholing kan er altijd bij. Maar methodes maken we hier bij ons voor soms 20 jaar. En dat heeft invloed op het taalleren. Als je een fatsoenlijke methode kunt je altijd verbeteren, uitbreiden. Maar ik ben heel erg voor om de kwesties van methodes, in dit geval gaat het om Nederlands leren, dan in het Caribisch gebied. Dan kun je nog kijken, want hier heb je 21 hulptalen, zeg maar, waarvan ik dan hoor dat je uit 10 kunt kiezen. Dat zijn en dan uit die 10 weer de 3 meest bruikbare hebt en dan eentje die dan eigenlijk, dat soort overwegingen kun je maken. En bij ons heb je op de bovenwinden andere overwegingen, dan heb je het Engels als hulptaal en op de benedenwind papiamento op Curaçao en papiamento op Aruba, waar we al onderscheid in maken. En dan zou ik ook meteen willen noemen, op Aruba hebben ze ook een bureau van de overheid, curriculumontwikkeling, die al veel meer, want die doen alle vakgebieden. Ze hebben ook, laten we zeggen, aardrijkskundeboeken in het papiamento, dat hebben wij weer niet op Curaçao. Dus er is al wat en er wordt al van alles voorgesteld, ook digitaal. Misschien is het goed om daar ook een keer apart over te praten. Hoe zouden we elkaar kunnen helpen om materiaal te ontwikkelen, om in dit geval Nederlands te leren in het Caribisch gebied, Nederlands als vreemde taal. En ik zag ook dat er nu onderscheid wordt gemaakt en T1 en T2 en aparte moedertaalbenadering, vreemde taalbenadering, dat we daar over praten. Er zijn ook nieuwe inzichten over vreemde taalbenadering. Precies de moeite waard om daar een aparte conferentie over te beleggen. Dus een voorstel. Ik ben het helemaal met je eens, Ronnie. Ja, goed. Dankjewel, Merle.